Na meer dan 53.000 kilometer en na ruim 500 bijzondere bekende en minder bekende Nederlanders een vakje te hebben laten inschilderen, is de remake van Mondriaans Victory Boogie Woogie af. Acteurs van de musical The Lion King kleurden de laatste vakjes. 574 bekende Nederlanders kleurden een vakje, waaronder ook actrice Mariska van Kolk. Ik moet je echt eerlijk zeggen dat het is absoluut een heel groot applaus waard voor degene die zoveel heeft gedaan voor dit concept. Diegene is Frank Vaassen, directeur van Artcenter De Rij in Baarlo. Hij reed de afgelopen 2 jaar door heel Nederland om mensen de vakjes te laten kleuren. Leuk project, Klaas. Ik wist dat het 574 vakjes waren, maar niet dat het er zoveel waren. En daar bedoel ik mee dat elke Nederlander op 1 vakje, dan zijn 574 heel veel ritten. En dat heb ik me toen misschien niet zo beseft, maar ik heb er nog nooit geen moment spijt van gehad. Nog nooit. Een keur aan bekende Nederlanders deed mee, waaronder de baron van het P&M Sinterklaasverhaal, André van Duin, Isa Hoes, Huub Stapel, Barry Hay, Gerard Joling, Danny Vera, Spike, Gordon, Karin Bloemen, Willeke Alberti, Nolaila Karim, Telau en sporters zoals Mark van Bommel, Tulani Serrero en Toon Gerbrands schilderden mee. Peppy Kraft was ook een van de gelukkigen. Ja, dat is altijd leuk. Als ik ergens ben en er speelt een mooi project, dan wil ik altijd graag meedoen. Ik heb ook een vakje geschilderd en ik denk dat Mondriaan trots op me zou zijn op het vakje wat ik geschilderd heb. Ze zijn allemaal mooi, maar wel, ik vond het toch wel heel bijzonder dat ik een hele mooie avond heb beleefd met Telau. Telau was toen nog quick en fit en Telau heeft een vak geschilderd. En zei toen van ik wil volgend jaar wil ik niet meer de winter in Nederland zijn. Dat heeft hij ook waargemaakt, alleen helaas heeft hij inderdaad de winter niet in Nederland doorgemaakt. Maar is hij overleden. Maar dat was wel een heel bijzonder moment met Telau. De bereidheid om zich aan te passen aan de persoon die gaat schilderen, bekende Nederlander, een politicus of een bekende sporter. Alles zat in het teken van degene die konden of ja of nee. En hij paste zich erop aan met zijn gezelschap. En ik vind dat, chapeau, echt chapeau. Want het is, we wonen overal in Nederland. Van Groningen tot Midden-Nederland, tot het zuiden, westen, oosten. En hij is overal met liefde naartoe gereden om 1 klein vakje te laten schilderen. Ja. De afgelopen tijd werden er loten verkocht om het schilderij te winnen. Donderdag aan het eind van de avond trok burgemeester Delissen het winnende lot. Daaraan. Ik zal het gewoon helemaal voorlezen. Donatienummer 02415. Henk Engels. De opbrengst, ruim €15.000, gaat naar de Health Promoters. Een non-profit organisatie die voorlichting en trainingen geeft op het gebied van hygiëne, gezondheid en het voorkomen van ziekten in de townships van Zuidelijk Afrika. Ik vind het zo verschrikkelijk belangrijk, omdat uiteindelijk gaat het om de loodjes die verkocht zijn, de opbrengst en het totale bedrag is voor Health Promoters. En dat vind ik zo'n goede organisatie waar ik zelf ook ambassadeur van ben. Omdat die naar Afrika gaan en in Afrika leiden ze mensen op om gezondheidspreventie te geven. En gezondheidspreventie is zo belangrijk. Die mensen worden dan gecertificeerd. En als ze gecertificeerd zijn, mogen ze ook andere mensen gezondheidspreventie lessen geven. Die worden ook weer gecertificeerd. Dus dat betekent dat het langzamerhand uitgroeit over heel Afrika. Is zo belangrijk. Wij kunnen hier naar een ziekenhuis gaan. Wij kunnen hier naar een gezondheidscentrum gaan. En voor een deel bestaat het in Afrika niet. Mensen moeten het maar zelf doen. Heel veel jonge kinderen sterven al heel erg vroeg. Maar door die gezondheidspreventie kunnen we er in elk geval voor zorgen dat heel veel kinderen toch gezond opgroeien. Ik weet hoe goed het geld daar gebruikt wordt. Het wordt niet in grote projecten gestopt. Het komt daadwerkelijk bij mensen thuis. Er worden daadwerkelijk mensen mee geholpen. En ik kan er met eentje samen met Iris toch de wereld niet helemaal veranderen. Maar dit draagt wel degelijk bij dat er een heel aantal mensen iets gezonder de toekomst in gaan. Dat weet ik zeker. Er is nog 1 vakje opengelaten voor een bijzonder persoon. Ja, ik heb nog een brief gestuurd natuurlijk. Ik heb nog een brief gestuurd voor onze koningin. En het zou wel heel mooi zijn, dat heb ik ook tegen de laatste schilders verteld, dat als zij nog een vakje wil schilderen, dan stap ik nog 1 keer in mijn busje.
Vaassen is inmiddels gestart met een nieuw project, Venlo Kleurt. Leerlingen van de basisscholen in de gemeente zullen tijdens de start van de kinderboekenweek in het voetbalstadion van VVV Venlo het levensgrote schilderij van Mondriaan gaan uitbeelden. Dat vindt in oktober plaats.